Nou, goeie, wij binden. Wauw, super mooi. Wat zin je? Ja. Spannend? Ja. Ja, weet je wel, hè? Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja, Joet is het al zover, de playback show. Ik mij weer voor de derde of vierde keer, ik weet het er meer, in de jury zitten in Dries Motterswoord. Superleuk, deze keer even voor het eerst. Excels en Ekdom. Alles bij clear, dat neem ik zo mee. Ik had er wel zin in ijs. Ik ben heel nieuwsgierig goed op keer zelf. Zaken is onder het watchen met Ivan. Ik ben onderaan. Niet voor speed en Ivan was politie afgezocht. Oh nee. Help! Politie. Hoi Hildo. Ivan, doe eens. Zie je het juist er joh. Zo. Dit jullie achter hè? Go. En Hildo is krijgt van bedje. Hoe is het? Mooi, is lekker koest. Ja. Hij kan toch? Nou ja, ik zal me even kleermeidje omturnen. En daarnaast op naar de warf. In Dries Motterswoord. En voor de playback show. Ik ga er heel veel zin in. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Weer mij. Nou jongens, ik ben er klaar voor. Ik ga een vestje mee. Die kan ik er helemaal ook aan de kleer binnen. Proef dan weer aan. En dan kan ik zo verder studeren denk ik. Dus wij zullen nog snel even een hapje eten. En dan gaan we die kant op. Ik ben heel benieuwd naar de acts. Ja, ik ben wel nieuwsgierig wat voor act denk je dat wij eraan gaan. Zet het hieronder. En we binnen bij de Nijenwarf. Laat de jongen maar beginnen. Nou goeie, wij binden. Hij is wel een plakje nou. Wat is hier mooi. Mooi voor oor. Krijg wat. Hier mijn mem zitten hij. De prieskes. Oh, zo leuk. Podium. Zit er wel mooi uit zaak? Ja, laat die maar in behind. Ja, top. Hoe is het hier met de zenuwen, jongens? Ja? Tom, doe je hem handen eens even samen. Laat eens hoe trill je hem handen. Oh jeetje. Heel erg. Oh cool. Hebben we er zin in? Ja. Oh, wat zie je er al je mooi uit. Oh, ik weet wel wat toe de wangworst. Oh, wat vet. Nou, wie ik zullen eens even opklaaien iedereen en dan in levende lijven. Hebben we zin in, jongens? Ja! Wauw, Jara. Nu was hem dan wel een heel mooi maken, hé. Oh, is dit een oren? Oh, ik denk al. Wat een mooie. Laat eens in de achterkant. Wauw. Super mooi. Wat zin je? Ja. Spannend? Ja. Ja, weet je wel, hè? Komt vers goed. Zet hem op, meid. Ontaarsen, hè? Doei, doei. Hey, Lois. Oh, wat... Hast du lachjes in den hier? Ja. Wat bist... Draai eens een rondje. Oh, wat bist du mooi. Wat een opening van deze professional van de zaal van deze geweldig Pokémon je. Kim wees nog even voort, maar Ja, want die vrouw is in verwachting. ja, 38 weken. Oh, dat kan elk moment komen. Nou, ik ga zijn gewoon het even niet. Maar gewoon een telefoon niet aan de volgende. Ja, ik ga niet doen bij jullie. Ja, best nou. Die telefoon kijk goed. Heel goed. Helemaal goed. Ze hebben de muziek Heftig in staan. gedaan, hè? Nou, de Als ik hier op zo'n stellingje en het wordt zien kachelen en je hem lightje dat ik vind dat zo mooi om te zien. En nou, ik ken je beide hiten en ik zie ze beide zo stingen. de Paskes. Ik ga de clip echt pensioen. Dat is een versie van Junior Songfestival, zeg ik.
En heel kleurrijk, heel volle paskes, heel volle taal. En dan was dat heel goed naaien. Dik chapeau. Heel mooi dat je dat doek afsmieten. Echt de ellende van je man en berg jezelf, want dat is goed. Heel mooi dingen. Hoe oud is toen? Jouw hier? Zo lief. En dan hebben we de allerjongste hier op het podium. Lieve medewoners van planeet Aarde, zijn die nog een beetje ver? Een van de medewoners van onze planeet zijn de pinguïns. Dus wij gaan een dansje doen en dat heet de pinguïndans. Bouke, André en ik konden dus echt niet meer inhouden. Wij dienen de paskes al heel door mij. En het wie krijgt of ziet ik naar de clip te zien, de outfits, het podium, de doosjes, de paskes. En Grutte en Lietse Penguins. Machtig mooi, te gek. Je had het decor wel heel mooi maken, want ze steken daar alles in de fik. Nou, de stoel zit in de fik, ik zie al in vlam, dus dat hebben we heel goed in. En ik vond de playback heel goed, voor mij op. De tekst was perfect, echt heel goed gerepeteerd, heb je. Dus ja, dikke toem omheen. Als dan in de eigen ticht doet, dan doe je eerst het versje en dan doet hij in de eigen diep. En dan just echt in je stingen die. Oh, ik zei, kijk, ik zit dit. Je kijkt gewoon piekenvel, hoe ze dat uitbeeldt, hoe ze dat doet. Kijk dat het echt is. Gewoon heel goed in. Ik ga hier echt jeugdsentiment, want echt niet toen ik in Iris, nou ik denk toch, we trekken een viertje weer. Is het al zo? Maar toen was ik echt heel goed fan van de Spice Girls en ja, je hebt outfits, ik zie Ginger Spice, Sporty Spice, Mel B, alles, het klopt gewoon, echt heel grappig om te zien. Ja jongens, het is gek dat Steve Fleming daar echt op het podium. Ik wil aan één mee op de foto nog, hè? Want we gaan dezelfde outfit aan. Is dat de Sjoerd? Ja, hallo, ja, net wat die opgediend. Ja, van de foto valt dat wel, dat geen woord alleen. Ja, dit is wel echt heel mooi, want dit wordt zo terug qua zusjes, hè? Dat klopt toch? En Lucie heeft van mij die aan de Voice Kids. En dit versje is een cover en je had het zo goed lijkt, je lijkt je ook wel een beetje zusjes. Hetzelfde hier en beide dat mooie blonde. Ja, je krijgt op binnen het echt en je hebt zo dat ik zo mooi, ja dat nemen ze puur. Krijgt op binnen, je bent echt zelf van het jong en ja, ik ga onder piekenvel en heel warm ervoor, dus dank je mooi ervoor, heel mooi. De serie Sean en het is correct of shit er echt een Wednesday hier en alle macht is vankelijk. Kun je acteren? Wat een mimiek in die gezicht en ja, ik ben er super bang van. Hey, zo goed spelen ze dat en de paskes klapje. Ik zie op TikTok alle jouw Wednesdays voorbij komen, maar
Ja, dit is toch wel de mooiste die ik van nooit zien heb. Echt supergoed. We gaan even pauze, dus ik zal even wat laatste dingetjes pakken. En ze vleren hier al omheen. Tik, tik. En, tevreden? Ja? Wie het spannend of voelt dat? Ja, een beetje in die proef. Ik ben net echt enorm. Ja, die proef jokt, hè? Ik ga mijn proef al uit. Maar jij mag hem ophouden natuurlijk, hè? Ja. Ja, heel leuk om te zien. En je Maya is er nog? Gaan we er zin in? Ja? Je mag er heel lang wachten. Is dat extra spannend? Ik heb angst. Ja. Dat is het laatste. Oh jeetje. Ja. Samen mijn hele doel in. Nou, ik wens je heel veel succes, jongens. Hoe die is een doel is mee. Hey Jara, ik hier er nog niet van Sjoen. Maar wat super cool. Echt heel goed in, echt heel leuk. Ben je zelf ook tevreden? Ja. Ja? Alles ging zoals je hem woont? Ja. Ja? Oh, mooi man. Echt heel cool. En je zegt dat ik zeg precies waar het waar weer. Dus dat gaan we goed in. Hey. Echt te gek. Die Jara is mooi. Die Jara heeft een broek op. Ja, die heeft een broek op, hè. Gek. Is er nog meer shit? Nou, dan zie je hem op. Oh, blijf vallen. Het is alleen nog op het podium na de pauze. Het is wat rumoer in de zaal. Maar hoe je op het podium staat, stuur die nergens aan. Doe dus die ding en hoe ze dus die echt supergoed. Goede dingen. Wat een putte tekst zit er in dit versje net? Ga ze alleen maar erin stampen, maat, denk ik, of net? Ja, dat dacht ik wel, ja. Ik dacht, waar is dat gek? Het is een veel te mooie dag. Dus gaat die boeteman steken, maar ik het niet zeggen mag. René, zing het voor ze. Ik heb die. Dat ben maar al die gauw kwijting. Hey, wat super te gek. Je hebt outfitsjes, de auto, eerst de politie en daarna Donnie. Je hebt haar heel goed naar de clip zien. Echt een beetje in de jaren, ja wat is het, 20, 80 denk ik wel klein. Een beetje die stijl is de clip. En ja, wat is het een feestje dit versje, hè? De hele zaal hing je mij te klappen, dus ja, ik vind het oorsteeds dan heel goed hier, jongens. Het is examen. Je bent al hier gewoon leuk naast te binnen, toch? En dat gaan we heel mooi weer genoemen. Je gaat het mooi op die kleinsteen en de briefjes. En ja, ik denk dat het de mooiste boodschap is dat er is. Je doet best leuk naast als het best. Dankjewel. Het eerste puntje wat in mij opkwam is dat het heel smooth is, heel relaxed. Dat je hem gewoon echt, die krijgt of die het helemaal vanzelf en schot je hem dat even uit je mouwen. En ja, ik had een clip zien, dat is een live optreden zeg ik in 1976. Nou, die kleren en dat hier, dat colbertje en die grote bril en die kapsels. Je had er heel goed naar zien en dan even als toegift nog die leuke pasjes erbij. Ja, echt heel leuk dingen jongens, top. Ik mis nog een blikje bier. Maar... Echt geweldig, de product is alles mij. En de kleren ben mooi en die bril en het hier. I want everybody, listen, I want you to sway with me. And we're
Joris zei van, wie is wat mooi vinden, die beveiligers. Ik zei, ach hé, die beveiligers, want ik ben zo aan focus in op Tina natuurlijk. En nou, die begon te showen. En toen ineens zei ik, de beveiligers pas. Maar nou ja, vooral die act nog even bij de Wilde Fan. Echt heel goed die. En ja, het leek net of playback niet, maar correct of zongen niet met echt. En ja, dat is natuurlijk de kunst van playbacken. Dus ja, dik het zien. Maar zo'n feest afsluiten, beter kan het net. Iedereen door ze mij, iedereen laken, op het podium laken je. De kleding, de zinderdeeltjes, het klap al je. Heerlijk, een mooie afsluiting jongens. Ja, dit is heel geinig om te zien, want de meeste heiden ken ik wel een beetje. Nou ja, die zie ik je wel weer wat in waarom. Een periode te back in de feesttent inderdaad. Dus ja, dit is wel echt heel te gek om te zien. En wat een mooie afsluiting, mooi herken als net. Wat een machtig feestje wie dit. En wat hij met mooie afsluiting jongens, dankjewel. Jou er nog een heel groot applaus. Dit hier een hetje al. Nou Bouke, wat hebben we een schitterende Janne gewoon hè? Heerlijk. Ja. En wat een act. Wat verdikken en... Wat vond je van de eerste? Wist toen nog welke het er weer? We hadden 18 acts jongens en nu maar we 4 kiezen hè? 4 kiezen. Het wordt heel lastig, maar meestal kunnen we het beladig vinden en komen we er vers wel uit. Wie let het je hem aan zijn witte? A few moments later. Nou, het kost dus deze keer minder moeite dan de vorige keer, hè? Ja. En het niveau weer heeg. Potverdikke, maar wie bent eruit, dus wie zullen gauw naar binnen? Wie letten de band net langer in spanning, dus het zal heven. Let's go. Alle kandidaten, een applaus voor jezelf. Gaan we al zenuwen? Ja, heel Spannend, hè? Ja, nee, het weer best wel lastig, want het niveau lijkt best wel heeg. En er weer eigenlijk heel volle, heel goeie. Maar toch weer het wel heel gauw eens. Want ja, u is top 4 hier, zeg maar. Nummer 4. We vonden ze nam het publiek helemaal mee. Het podium was helemaal bezaaid. Maar een leuk spel. We winnen beide volumes. Super goed dingen. De Penguins. De nummer 4. Zal er zijn, we gaan even rekening houden met mijn leeftijd, omdat het alweer in één ploeg weer. Deze act die is zo realistisch en wie krijgt op wie diegene hier echt. En ja, ik zal je vertellen, het is Fleming! Er gebeurde van alles. Het wie eigenlijk kijkt zoals het live wie. Klopt. Maar wie denk ik wel? Ga, weet je het? Ja. Ik zei ze Tina Turner. En David Bowie! Ja, en nu wordt het spannend. Nu gaan we naar de tweede prijs. Tiffany. Ja, en ik had de eer om de tweede prijs uit te delen. Het kloppen alle jaar. Het wie jeugdsentiment. Het wie in alle je types. De kleinkloppen, de kaalkloppen, de pasjeskloppen, de tekstkloppen. De Spice Girls! Hey Jana! Topper, echt heel mooi. Alsjeblieft. Even naar het publiek daar! Naar het publiek en met de zin! Handen die nog in. Dat is het allerleukste. Het mooiste is al om te zeggen van de act nummer 1. Hè? Ja, wees maar. Nee. Meatloaf? Nee. Ah, de nummer 1. De zaal was stil. Iedereen was stil. Toen we het kopje zagen, toen ze begon, het was gewoon uniek. Uniek. Had toen ook nog wat op te zeggen, Tiffany? Uniek. Ja. De nummer 1 is...
Jolieke! Supergoed die je echt toen eerst te worden. Wij zijn net Jolieke, als Wednesday. En Summer had nog een kistje. We doen het gewoon nog een keer. Jolieke is goed in. Dank je. Ja, is dat Ries? Was dat ja? Ja. Allemaal leuke jongen hoor. Ja. Ja, wij echt. Supergoed dingen. Dikke toe omheen. Ja. Zeker beter. Hey Lois, we staan op het podium. Wauw. Lois, dat ik nog even een act. Wauw. Ja, jongens, het zit er weer op. De Playback Show. Wat een schitterende jongen. Echt heel veel mooie acts, jongen. En heel tevreden over uw top 4. Wel lastig blijft het, maar ja, het weer toch wel heel duidelijk. Ik hoop dat jullie met al je extra super leuk vonden. En ik zou zeggen, vonden jullie nou een leuke vlog? Abonneer die, zet een blauwtong omheen. En via net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon.